Een grote brand verwoestte gisteravond het bedrijf TUF Recycling in Dongen. Het vuur brak rond 7 uur gisteravond uit. De brandweer heeft heel de nacht doorgewerkt. Vlammen zijn er weliswaar niet meer te zien, maar er is een vieze, penetrante geur van rubber te ruiken. En de brandweer is nog volop bezig met het onder controle krijgen van het vuur. En dat blijkt een hele lastige klus te zijn. Zo nu en dan vallen nog delen van de muren naar beneden. Die zijn half ingestort, hangen scheef. En er liggen natuurlijk bergen gesmolten kunstgras, dus daar kun je ook niet zomaar overheen lopen. Dus daarvoor zijn we nu ook aan het blussen met een hoogwerker, zodat we niet bij de muren hoeven te komen en dakdelen die nog los liggen. Maar ja, we komen niet met water er doorheen, dus het is even afwachten hoe we nu verder gaan. De panden in de buurt van het bedrijf moesten worden ontruimd. Maar deze oud-wandelaar probeerde eerst zijn eigen bedrijf nog te redden. De buurman kwam in één keer naar buiten, die ging het dak op om te kijken of dat, want er daalden allemaal gloeiende stukjes op het dak neer. En ik trok een slang naar buiten, de buurman trok een slang naar buiten om als een bosje in de fik zou gaan dat we daar in ieder geval konden blussen. De brand brak uit op de avond dat de gemeenteraad over het bedrijf zou gaan praten. Het bedrijf weigerde om dwangsommen te betalen. Volgens omwonenden was de brand geen toeval. Dit bedrijf wat hier zit, ja, daar was het gewoon wachten eigenlijk totdat je daar narigheid mee zou krijgen. Geschrokken? Nee, geschrokken niet. Nee, het zat eraan te komen. Ja, want? Ja, het was failliet, zeiden ze. Dus ja, 1 in 1 is 2. Onderzoeksjournalist Roelof Bosma van het programma Zembla onthulde vorige maand illegale praktijken bij het bedrijf rondom de recycling van het kunstgras. Hij deelt het gevoel van de omwonenden. Dat het wel heel toevallig zou zijn als dit per ongeluk is gebeurd. En ja, ik denk dat dat vooral heeft te maken met het feit dat de gemeente deze week nou juist had aangekondigd dat ze eindelijk dat geld wel gingen innen. Er stond ruim een ton open aan dwangsommen die dit bedrijf niet had betaald. De gemeente zou deze week een deurwaarder langs sturen bij het bedrijf en nu gebeurt er dit. Bij TUF Recycling ging van alles mis. Zo lag het kunstgras te hoog opgestapeld en lagen er partijen kunstgras illegaal opgeslagen.